Waar komen de aandachtseconomie, wat dat je vreet in het spel staat? Waar het de beslissende factor is of dat je snel gaat. Waar dat je creativiteit onderborgen wordt aan deadlines en viewcounts, totdat je opslokt. Waar dat je nog juist de pace zodat je kunde ontvangen wordt. Waar dat je moet concurreren met zoveel andere klankborden. Waar dat de rit niet met meeste belang draagt, maar alles draait om het doel. Verkop, het is de hamvraag. We zijn een punt dat we geesten een validatie zoeken. Waar dat we vooruitgang via automatisatie boeken. Waar dat we dingen creëren dat we niet zelf dingen, omdat we op de belofte van het grote heldsmin. Welkom in 25, het nieuwe tijdperk, waar dat vooral het algoritme zegt of dat iets werkt. Waar dat creatie ondergevig is aan het aantal reposts en shares en of dat het in de smaak valt. Check it, share, comment, like en alles doen om maar mee te move met de hype. Check it, share, comment, like en alles meedoen ook al voel je niet de vibe. Check it, share, comment, like en alles doen om maar mee te groove met de hype. Check it, share, comment, like en alles meedoen ook al voel je niet de vibe. Waar is de titel we creëren voor het drank te stellen in plekken van te moen confirmeren of wat dan de ander wil. Voordat het schapen nog heilig en onbevlekt was, alleen maar gedreven door je innerlijke checkbox. Nu zie je dansen naar de buiten van de trends en de hashtags, door de consumptie van het moment. En blijkbaar zijn de meeste duidelijk content dat de content duidelijke plus is opgestemd. Het is speciaal gefabriceerd voor je te imponeren, maar de ware kunst wordt onverwassen en kan chockeren. Kun je geven wat hij nooit had verwacht. Het was fris die niet als om of via statistieken wordt beslist. Nu zijn we al woke in wetje van progress. Het is een collectieve droom die een works individu mist. Constante druk in de digitale red race, wat dat we al creëren lijkt ons aan in de wedstrijd. Check it, share, comment, like en alles doen om maar mee te move met de hype. Check it, share, comment, like en alles meedoen ook al voel je niet de vibe. Check it, share, comment, like en alles doen om maar mee te groove met de hype. Check it, share, comment, like en alles meedoen ook al voel je niet de vibe. Het is ironisch dat we zelf situaties maar worden dat we zijn gedroomd en pasjes ondergraven. Wat dat we dus niet meer doen, wat dat we het liefst van ons doen, maar is recht in het behaal van het dopamine boost. Beste creators, is dit wat hij wil scheppen? Een carrière waarin dat je niet meer geeft om het wat echt enkel stress. Wat dat je zoveel verwacht van je zijn, zodat je s'nachts ik aan de slaap niet meer kan vat. Is dat het dan nog waard? Dat je al voordat je gestart zit aan twijfelen zit of dat door anderen gaan worden aanvaard. Dat je geen voldoening meer kunt doen en dat geluk gaf. Nog is er zo aantrekkelijk dat je dat stuk maakt. Is het te fijn? De angst van niet geliked is in de schrik voor pas te reageren achter dat de hype verdwijnt. Wat dat ook is, laat het los, laat het zijn. Want echt creatie valt niet te passen in een strap. Check it, share, comment, like en alles doen om maar mee te move met de hype. Check it, share, comment, like en alles meedoen ook al voel je niet de vibe. Check it, share, comment, like en alles doen om maar mee te groove met de hype. Check it, share, comment, like en alles meedoen ook al voel je niet de vibe.